En Edgar Sampie, voormalig lid van het jeugdparlement, heeft besloten om de strijdbijl te begraven. Hij zal zijn uitsluiting voor deelname aan de verkiezing voor CARICOM jeugdambassadeur niet verder aanvechten. Dit gaf hij vanmorgen aan tijdens een door hem belegde persconferentie. Het CARICOM jeugdambassadeursprogramma is in 1993 geïntroduceerd nadat de vergadering van CARICOM staatshoofden hierover een besluit had genomen. Zowel de CARICOM als de UNSDG jeugdambassadeurs worden voor 2 jaar gekozen. Sampie vindt dat de leiding van het ministerie van Sport en Jeugdzaken bewust heeft gedraald om ervoor te zorgen dat hij de leeftijdsgrens voor deelname aan de verkiezingen zou overschrijden. Zo hebben ze voet bij stuk gehouden dat zij het verkiezingsproces opnieuw willen starten, waardoor ik dan buiten de bus ben komen vallen. De screening is in februari 2018 gedaan en toen was ik nog net 25. En ze hebben de periode verrekt tot december. En toen deelden ze mee van hey, we gaan het proces opnieuw starten. En in de tussentijd ben ik dan 26 geworden. Waardoor ik dan niet meer mee kon doen met de selectieprocedures. Ik heb in duidelijke taal aan het ministerie bekendgemaakt dat ik niet de dupe of niet dit alles door mijn schuld om is gebeurd en dat ik niet gedupeerd mag worden om niet mee te doen met de verkiezingen. Sampie zegt verder dat de invloed van het ministerie duidelijk te merken was binnen het jeugdparlement. Er zijn moties aangenomen dat het proces opnieuw opgestart zou mogen worden. Dit is gedaan om jongeren die willen solliciteren naar de positie van CARICOM jeugdambassadeur die kans te bieden, zegt Sampie. Maar wel moet er rekening gehouden worden met mensen die al kandidaat waren. Om te zien dat het ministerie andere bedoelingen had, is het ministerie niet meegegaan met die voorstellen van het jeugdparlement. Die zijn helemaal 100% terzijde gelegd. Er zijn zware maatregelen genomen tegen leden van het jeugdparlement. Ook vervoer van de voorzitter van het jeugdparlement is teruggetrokken om hem onder druk te zetten. Vakantiegeld van de voorzitter van het jeugdparlement is een aantal maanden niet uitbetaald met de mededeling dat er fouten zijn in het systeem. Leden van het jeugdparlement worden duidelijk omgekocht met waardevolle spullen. iPhones worden uitgedeeld en dergelijke gelden worden gegeven aan leden van het jeugdparlement om mee te werken dat Sampie niet mee gaan doen met de verkiezing. We hebben ook gezien dat mevrouw Koningsbloem heel kort geleden bedankt is bij het ministerie. En ik heb sterk het gevoel dat het hiermee te maken heeft, omdat mevrouw Koningsbloem iemand met principe is. Aldus Edgar Sampie, voormalig lid van het jeugdparlement. Hij sprak vanmorgen tijdens een persconferentie. Hij gaf onder meer aan dat hij de strijdbijl heeft begraven en daarom zijn uitsluiting voor deelname aan de CARICOM jeugdambassadeursverkiezing niet verder zal aanvechten.